We kregen vragen van kijkers die zeiden van wie is dat nummer nou origineel? Ja, ik kan daar eigenlijk heel snel en simpel in zijn. Dat is van Kerkstraat Centrum. En dat zijn de mensen van RTV Oost. Die hebben x aantal jaren geleden het nummer uitgebracht. En ik hoorde het nummer en ik kreeg een tip van iemand en ik denk nou, wat een mooie plaat. Soms zit je uren, maanden, weken te denken van nou, wat moet de volgende single zijn. Dit was in een half uur klaar. Een week later hadden we hem op de plaat staan en meteen een hit, 4 vrienden. Iedereen zegt weer goeiedag en iedereen zwaait, iedereen wil weer op de foto. Nee, geen gekkigheid. Ik heb natuurlijk een hele grote schaar aan fans, gelukkig. En ja, iedereen is er heel blij mee eigenlijk. Mooie plaat. Een keer heel iets anders dan dat de mensen van mij verwachten. Dus ja, en ik vind het heel mooi. Sterker nog, we zijn weer iets aan het voortborduren op zoiets als 4 vrienden. Slaat aan. Ja, september is altijd de maand waarin we toch altijd even stilstaan bij André Hazes. Want ja, dat is toch zijn sterfdag. Wat doet dat met jou? Nou, dat is een dag en een datum waar ik heel vaak, dat is heel vreemd, maar toch altijd op moet treden. Nou ja, dit jaar is het 9 jaar geleden dat André ons ontvallen is. En dan denk ik, ja, dat zijn toch altijd momenten waar je bij stilstaat. En dan nog eens vaker een extra nummer van André opzet. Zeker. Volgend jaar is 10 jaar geleden. En dan gaan we iets in het theater doen. En dan een herdenking, zeg maar, waar we groot uit gaan pakken en alleen maar André Hazes gaan zingen. Dat gaan we doen met live band. En zoals het er nou naar uitziet, wil ik met al die mensen waar ik wat mee gedaan heb. En die ook natuurlijk helemaal gek zijn van Hazes. Willen we daar wat gaan doen. Dus ook met een Zwolse band. Een band die uit Zwolle komt, die ook live gaat begeleiden. En een heel circus eromheen. Licht, geluid, special effects. Mag een paar centen kosten, maar we gaan uitpakken. 10 jaar en dan gaat het heten Henry zingt Hazes.